filmende voetbaltrainer voor het eerst aanwezig bij proces in de rechtbank in Middelburg. De voetbaltrainer zegt dat hij spijt heeft en dat hij jarenlang stiekem filmde in jongenskleedkamers. En verder in deze Zeeland nu. Definitief een nieuwe burgemeester. En vakbonden eisen betere overnachtingsplekken. Goedenavond. De 39-jarige voetbaltrainer uit Vlissingen, die volgens het Openbaar Ministerie jarenlang in verschillende kleedkamers zou hebben gefilmd, heeft spijt. Dat vertelde hij vanochtend in de rechtbank van Middelburg tijdens een voorbereidende zitting. De man wordt ook verdacht van het misbruiken van een jonge jongen. De verdenkingen kwamen kort geleden als donderslag bij heldere hemel binnen bij verschillende Zeeuwse voetbalclubs. De zaak kwam aan het rollen nadat er aangifte werd gedaan door de ouders van een oud-leerling vanwege seksueel misbruik door de man. De verdachte was leerkracht op een basisschool waar het slachtoffer leerling was. Nadat de jongen naar de middelbare school ging, vond er seksueel misbruik plaats bij de verdachte thuis. Toen de politie naar aanleiding van de aangifte bij de verdachte thuis langskwam, werden daar gegevensdragers in beslag genomen. Toen de politie die onderzocht, bleek dat er naakte jongens in de douches van kleedkamers op te zien waren. Gedurende 15 jaar zou de man stiekem hebben gefilmd in de kleedkamers van de jeugdvoetbalopleiding Zeeland en de voetbalverenigingen Kloetingen en Walcheren. Tot april van dit jaar was de man werkzaam als trainer en scout bij de jeugdvoetbalopleiding Zeeland. Toen de club werd ingelicht over het misbruik, stopte de samenwerking. In juni werd de man aangehouden. Sindsdien zit hij vast. Ja, verslaggever Rick Bolt, jij was vanochtend bij de voorbereidende zitting aanwezig. De verdachte was er zelf ook. Hij zegt dat hij spijt heeft. Wat heeft hij nog meer gezegd? Ja, wij waren eigenlijk wel verrast dat hij er was. Want eerder had zijn advocaat nog aangegeven dat hij zich pas bij de inhoudelijke behandeling zou laten zien. Maar hij was er nu wel. Hij had zich ook voorbereid en had een handgeschreven briefje bij zich. En dat las hij ook voor. Hij vertelde daarin dat hij zich schaamt dat hij die opnames heeft gemaakt. En dat hij zich ook beseft wat voor verdriet hij daarmee heeft veroorzaakt. En dat hij zijn verantwoordelijkheid wil nemen. En hij richtte zich ook nog tot het slachtoffer van het seksuele misbruik en zijn familie. En zegt tegen hen dat hij eigenlijk nog het meeste spijt heeft in hun richting. Ja, het ging om een voorbereidende zitting. Het onderzoek loopt dus eigenlijk nog. Ja, hoe staat het met dat onderzoek? Het gaat eigenlijk best vlot met dat onderzoek. De politie is nu nog bezig met het beschrijven van de beelden die gemaakt zijn. Dat is nodig om de zaak goed te kunnen behandelen. En vandaag werd ook bekend dat er op dit moment nog geen extra aangiften zijn binnengekomen. Dus er ligt één aangifte, één officiële aangifte. En het gaat om die jongen die dus zegt dat hij seksueel misbruikt is in de woning van de verdachte. Ja. Dat klopt. Wel zijn er bij slachtofferhulp 19 telefoontjes binnengekomen van mensen die zich zorgen maken of zij zelf of eventueel hun kinderen te zien zijn op die beelden. En dat wordt de komende maand door de politie verder uitgezocht. Maar Rick, het gaat dus om een aantal clubs die hierbij betrokken zijn. Hoe is het daar nu? Nou, eigenlijk is daar de rust wel weer weergekeerd. Er was natuurlijk een eerste schok, maar ja, daarna kwamen wat vragen, vertellen de verschillende voorzitters van die clubs. Maar daarna werd het eigenlijk wel weer rustig. Het valt dus eigenlijk best wel mee. En volgens een van de voorzitters helpt het dan erg dat er al meteen duidelijk werd dat die beelden niet verder zijn verspreid. En wel kijken die clubs nu van, ja, wat kunnen wij doen om dit soort gevallen te voorkomen? Zo denkt het bestuur van SV Walcheren bijvoorbeeld erover om de telefoons allemaal in kluisjes te stoppen. Maar dat is ook weer lastig, want heel veel van die administratie rond die wedstrijden gaat tegenwoordig digitaal. Ja, inderdaad. Dit was dus een voorbereidende zitting, maar wanneer begint de echte rechtszaak? En deze man blijft nu vastzitten tot in februari. Dan is de volgende voorbereidende zitting. En alle partijen verwachten eigenlijk wel dat na die zitting in februari, dat daarna de zaak al wel inhoudelijk behandeld kan worden op een volgende zitting. En dat zou dan ergens voor de zomer nog zijn. Rick Bolt, dankjewel. De Fiat heeft een inval gedaan bij oud-dame-topman Kommerdame in zijn woning in Zuid-Holland. De inval komt op een opvallend moment, want scheepswerf Dame, die ook hier in Vlissingen zit, is verwikkeld in een rechtszaak over omkoping en het omzeilen van handelssancties tegen Rusland. Vorige week maandag startte die rechtszaak tegen Dame. Volgens een woordvoerder van de Fiat heeft de inval te maken met strafrechtelijk onderzoek, maar meer details geeft de opsporingsdienst niet. De Fiat deed een aantal jaar geleden ook al een inval op de werf in Gorinchem. In de haven van Vlissingen is bijna 900 kilo cocaïne tussen fruit gevonden.
De cocaïne zat verstopt tussen fruit uit Ecuador. De lading is onderschept tijdens een reguliere controle. Volgens het Openbaar Ministerie was de partij op weg naar een bedrijf in Europa. Vrachtwagenchauffeurs trekken aan de bel. Er moeten voor hen meer parkeer- en rustplekken komen in Zeeland. Het is onderweg is het gewoon heel droevig gesteld met parkeerplaatsen. Overdag gaat het nog een beetje, maar voor de nacht dat is gewoon een drama. Chauffeurs moeten soms wel uren zoeken naar een plekje. En als ze dan eindelijk eentje hebben gevonden, zijn er nergens voorzieningen zoals een douche of een wc. Dus gebeurt het in de bosjes, zo die al voorhanden zijn. En anders gebeurt het gewoon tussen de vrachtwagens in. Loop een keer over de parkeerplaats en kijk vooral naar de bodem, want anders dan kom je met hele vieze schoenen thuis. In de bosjes? Ja, wat moet je anders? Je moet het toch kwijt op een gegeven moment, of niet dan? Grote boodschap of zo, dan dat gebeurt ook wel hoor. Soms betaal je €1 om naar de wc te kunnen en dan is er ook echt één wc'tje. Waar hij 's ochtends in de rij staat met z'n allen. Ja. Daar moet verandering in komen en daarom overhandigden de vakbonden een plan aan provinciebestuurder Harry van der Maas. Hierin worden 80 extra parkeer- en rustplekken geëist. Met de nodige voorzieningen om het werk van de chauffeur weer een wat menswaardiger aanzien te geven. Want dat is het nu absoluut niet. Van der Maas erkent de problemen en wil dat de rustplaatsen er op korte termijn komen. Terneuzen kan definitief op zoek naar een nieuwe burgemeester. Ook na de besloten raadsvergadering van gisteravond blijft Erik van Merriënboer bij zijn besluit om de burgemeestersketting af te doen. Iets wat onwennig stapten gisteren de Terneuzense gemeenteraadsleden hun vertrouwde stadhuis binnen. Maar ik ga er niet aan mee. Nee, sorry, nee. echt niet? Nee, we hebben eventjes eerst het gesprek. In een besloten vergadering moest onder leiding van commissaris van de Koning Hugo de Jonge onder meer duidelijk worden of raadsleden zonder druk of intimidatie voor of tegen een vergunning voor het AZC aan de handelspoort hadden kunnen stemmen. Nou, dat beeld heb ik zeker nader in kunnen kleuren. Ik stel voor dat ik dat eerst met de raadsleden bespreek. En dat ik na afloop van die vergadering, want ik wil echt ook de raadsleden in de gelegenheid stellen om mijn beeld aan te vullen. En dat ik u dat na afloop van de vergadering ook teruggeef. Na 3,5 uur druppelen de raadsleden weer naar buiten. Niemand mag iets zeggen over de inhoud van het gesprek. Nee, ik ga het niet doen. Ik ben onervaren, ik wil mezelf niet voorbij praten. Dus ik ga er niks over zeggen, helaas. Nee. Commissaris de Jonge mag wel conclusies trekken. Hoe zat het nu precies met de verhalen over intimidatie en of bedreiging? Ik heb daar echt geen aanwijzingen voor. Dus is er sprake van druk? Bij sommigen wel, bij sommigen niet. Is dat aangiftewaardig? Nee. Moet je er iets mee? Jazeker. Ook is duidelijk dat burgemeester van Merriënboer de handdoek definitief in de ring gooit. En ik vind dat ongelooflijk spijtig. Want ik had zo graag gehad dat Erik gewoon nog een tijdje bij ons bleef. Want het is gewoon een steengoede burgemeester. Uiterlijk 16 december wil commissaris de Jonge een kandidaat voorstellen als tussentijdse burgervader of moeder voor Terneuzen. Dat zal iemand worden die het AZC-dossier, dat nog lang niet is afgesloten, met diplomatie en doortastendheid door de raad heen moet gaan loodsen. Drukte bij pakketpunten in Zeeland. Black Friday valt dit jaar extra dicht op Sinterklaas. En dat merken de pakketpunten in Zeeland. Ze zitten ramvol. Ook hier in Middelburg, waar Doua haar moeder een handje helpt. Er zijn 2-3 keer meer klanten. Pakketten komen normaal gesproken 40, maar nu 80, soms 90 pakketten. En soms past het ook niet meer in de karretjes. En met al die drukte gaat het wel eens mis. Ja, soms als er bijvoorbeeld pakketjes niet te vinden zijn of als mensen ontevreden zijn. En dat is niet heel vaak onze schuld, want dan is de bezorger heeft het dan niet bezorgd. En heb jij ook iets leuks besteld voor Sinterklaas? Nee, nog niet. Komt nog. Ja, misschien. Wat wil je? Een telefoon. Vanaf morgen rijden er geen treinen tussen Goes en Vlissingen. En dit duurt tot met zondag. En dat heeft te maken met de grote renovatiewerkzaamheden bij het station van Middelburg. Omdat er niet in de buurt van hoogspanningskabels gewerkt mag worden, wordt het treinverkeer stilgelegd. Er rijden wel bussen. Als gevolg van de werkzaamheden is ook het treinverkeer vanaf Goes aangepast. Tussen Goes en Roosendaal rijden de komende dagen minder treinen. Een week om nooit te vergeten, zo omschrijft voetbalster Danique Tolhoek de interlandperiode met de Oranje Leeuwinnen.
De 20-jarige spits uit Capelle maakte haar officiële debuut voor het Nederlands elftal. Ik was eerst bij Jong Oranje, maar toen in de middag kreeg ik toch een belletje van de bondscoach dat ik mocht aansluiten. Dacht ik, wow, het is wel heel vet om nu bij die grote meiden te mogen aansluiten. Dat het zo snel in een week kan gaan, is echt alleen maar mooi. Ik ben heel dankbaar dat ik die kans heb gekregen. Afgelopen vrijdag debuteerde Tolhoek. In en tegen Portugal viel ze 7 minuten voor tijd in. Speeltijd in eigen land zat er gisteren nog niet in. Vanaf de bank zag ze nog maar eens hoe moordend de concurrentie is bij het grote Oranje. Topscorer alle tijden Vivianne Miedema scoorde 4 van de 5 goals. Ik zei net ook, je moet er eigenlijk even 6 scoren, want er ligt er al 4 in. Maar nee, uiteindelijk is het wel, elke bal is gewoon raken. En dan denk je, ja, dat is echt, ik vind het wel gewoon een wereldspits. Dus ja, heel fijn dat je zo'n iemand in je team hebt waar ik naar op kan kijken en heel veel van kan leren. 4 jaar geleden verliet Tolhoek Capelle om bij Ajax haar grote voetbaldroom na te jagen. En nu zit ze al bij het Nederlands elftal. Nee, ja, ik denk dat het voor mij echt wel een moment is geweest dat ik denk, oké, wow, ik heb gewoon nu mijn debuut gemaakt. En dat is altijd een doel voor mij geweest. En wanneer het kwam, wist ik ook niet. Ik denk dat ik gewoon op het proces heb geloofd en dat het nu al mag zo zijn. En ja, dat is echt alleen maar mooi dat dat nu op mijn pad komt. En daar ben ik echt wel heel trots op. Eindelijk weer eens af en toe een zonnetje vandaag in Zeeland. Bij een zwakke zuidwestenwind werd het 8 à 9 graden. En ook morgen wordt het een droge dag in Zeeland. Dit komend weekend wordt het regenachtiger, maar het wordt dan ook wel gelijk een stuk zachter. Tot wel 13 graden op zondag is nu de voorspelling. Straks dan ziet u nog het uitgebreide weerbericht, maar tot zover deze Zeeland nu. Nog een fijne avond en graag tot morgen.